Het zit erop. Ja, het is echt weer droeg. Het wie van de morgen, ja, een beetje benauwd van, ja, bleut het droeg. Nou, het was prachtig waar. En nou had het kreeg weer rijnd, maar dat maakt het nou net meer uit. Nee, maar Jans leidt je niet wat. Ik denk dat kind wel even, maar het kwam dusdanig mee bakken uit de lof dat die helemaal somp is. Dus die mag daar in ieder geval in de droeger. Maar dan weer inderdaad op het waar weer omsjoggen. Ja, dan weer het volgens u gewoon een fantastische dag. Ja, en net alleen nog op het waar, want wat wint er volle mensen. Ik hoop voor skaterpunten even zo'n en jongen. Sadrok? 150 tot 180.000 mensen houden van de politie en van de provincie. Die hadden daar even ontteld west. Ik vind het heel knap op zijn dag. Maar de schattingen toch inderdaad dan bijna 180.000 mensen die hier op deze handelsroute van 9 kilometer west staan. Ja, en al die 180.000 mensen die haar alweer prachtige bedrijven bezoen, alweer activiteiten die een demonstraties bezoen, maar die een weet ik wat, Rad van Fortuin onjagen. Echt, je kunt ze gek net bedenken of het wie je wil te dwan, of het wie wil, handel in Noord-Eerst-Friesland, handel die te zien weer hier joet op de as. In de komende 20 minuten nemen we je mee hier op RTV NOF mij de belangrijkste hechtepunten van Jood. Hoe gaat de hele dag rond daar? Hoe wie de sfeer? Een paar opmerkelijke activiteiten die hier te dwan wieren. En hoe zo'n evenement nou tot stand komt. En we hebben ik nog een hele mooie verrassing voor je aan het einde. Hoe die hele 9 kilometer en misschien nog wel meer eruit shirt. En hoe dat aangeeft dat het je aan vanzelf. Het is die, denk ik, dat we 2 haardrolspelers erbij gaan worden. Jazeker, want het wie volgens mij april of zo kwam het allereerste centrale asjournaal op de website van Vooruit mij de Handel, op de website van RTV NOF. En in dat journaal een prachtige golfkaart. Die golfkaart die stond je achter. Hij staat hierachter. En in die golfkaart daar zitten 2 man met blauwe jassen. En die blauwe jassen die stoor je nou bij ons. Tenminste, als ze komen. Wat zet Bouke daarop? Bouke die maakt nog even wat moois in de Rijn. Op zijn vertrouwde golfkaart. Ik snap wel dat er... te koop. Dat er die te koop. Willem. Het is oor. Ja, Bouke en Willem. Hoe vier het? Ja, maar eigenlijk hebben we in de nooit 30 filmpjes maken en nooit om worden verlegen zetten. Maar ik ken hem eigenlijk de goede winnaar vinden vrij. Nou, Willem wel? Onwezenlijk. Jimmy en u elke oren inprogrammeerd. Ik had beslist net mist, wie ik net nodig. En om een uur of 3 of 4 kwamen er al je mensen naar Bouke en Mita om te feliciteren met het succes. Ja, daar ben we stil van. Die stem is er echt helemaal van onder de indruk. Ja, de laatste weken hadden dat al een beetje, maar daar komt nog wel wat uit. Ja. Wat is voor Jim het hechtepunt? Nou, we hebben hele prettige hechtepunten van het begin om idee te maken. En dan komt er een idee en dan kost het idee centen. En dat is een hechtepunt. En ze hebben een hele berg hechtepunten. Ik denk wel het allermooiste hechtepunt, Bigger 4 lijn, dat we heel eigen weer zeggen kon hier bovenop. Het is vol. Je mij gewoon net met de belly. Wie ben de kleem hij zag. Want hier hem dat verwacht toen wij in april begonnen met die centrale asjournaals, dat die nog een kilometer vol zou rijden. Nou, dan begint ergens aan en dan best een beetje zo'n eigen wezen zei, tuurlijk kregen we dat vol. En dat we heimelijk willen zijn aan Blixekaart. Het is wel nog een kilometer waar we vol gaan maaien. Hè? Maar ik geloof nooit dat we dat uitstraald hadden, dat we daar net in Leeuwen zo'n. Ja? Nee, dat zal wel. Zo goed kennen we Jim intussen wel al. Ja, nog een kilometer, ik ben nog wel even benieuwd hoe Jim de dag eens belibben had. Hij die nog een kilometer rond? Nee, onze conditie let het net meer aan, want je zoveel hebben we gewoon alleen dat net meer kan. Maar we zijn mobiel een paar keer bij ons geweest. En alle keer als die kant uitgeest, als je nou naar je Katabra geest, als je geest naar het aquaduct, het is gewoon indrukwekkend hoe slecht mensen uit daar aan en hoe fleur dat erin zit. Ja, maar dat is gewoon geweldig. Is de datum nog waarop had Jim dit idee voor het eerst betogen? En hoe je dat? Op een bierveeltje of op een servetje? Nee, we zijn bellen, want Bouke en ik ben beide lid van de ONOF. Dat is een vereniging van 15 ondernemersvereniging, dik 1500 leden. En een van de provincie had dus bellen via de ONOF of we er zin in hier of een spektakelmeidje wonen voor de handel. Want daar is eigenlijk deze wij voor maken. Absoluut, en een spektakel is het denk ik. Ja, het is een super spektakel. Ja. En ik ga nooit dacht, wat gaat die mensen hier een pruttenspul in het togen? Echt, ze gaan kosten en moeite besparen. Ik ga weken van tevoren met trots al op een foto, social media zien, wat ze hierheen brengen. Het had hoe griezelig leeft hier bij de ondernemers. Ja. Ik denk dat we een hele slagerdij hebben.
Ja, en die slagerdij die begon van de morgen al heel betiert. Bouke en Willem, ik zou zeggen, ja, bleu je nog even, zit nog Bij even ons in je golfkar. in de Ovonde Nou, nog. ken het nog even. Dan gaan wij intussen zien naar het begin van die dag. Van de morgen, heel betiert, doen we ons verslagjouwers Paul en Lammert bij de opbouw van Ruud Oer de As, met de handel. De zin komt eraan en de route is dit zo goed als vol. En daar ben we heel wies mee natuurlijk. Ja, wij hadden Gerrit mij. Maakt zo'n reclame voor Hoogstra autoskeerderspecialist in Dokkum. En we hadden Joert zin in. Wat een mooie dag, dacht ik. We winnen die alweer seizoen op paard. Dus eerst koffie en uitleg, gaan routing hoorn en ja, dan winnen de eerste die winnen er al. Is dit al je antiek spul? Ja, het zit er ook bij. Nou, je spaarpad, je kent het wel beginnen, de spaar je nou je willen. Hoe laat ben je over hem of berg aan? Kwartierenseisen. Ja, je moet wie werden dan, hè? In blok 1 A4 zijn. Ja, ik weet het ook allemaal niet meer, ja. Ja, ik ben daar. Het komt wat ongelukkig uit, maar ja, we wonen de komst net zitten om hier te staan, want dit is natuurlijk een uniek evenement. Agrarische kinderopvang, we hebben een beetje speciaal. Wij hebben mijn beesten zaten bij, staat niet meer ook wel zien kunnen. En we hadden ponies en knieën, ze hebben we nog ook meegenomen, maar op thuis hebben we nog meer beesten. Dus de band ben bij ons altijd boeten en bij de beest. Vooruit Oer de As, met de handel. De langste handelsroute van de wereld, tussen Venworden en Samar. Dat we een prachtige beelden van de Mon betiert. De opbouw van die handelsroute, de opbouw van die 9 kilometer. En nee, de hele dag die we dan gaan naar jou, mochten de standhouders echt weer afbreken. Ja, en dan is een centrale as, dat je misschien wel om je heen zien kennen, gewoon ja, volslijn leeg alweer. Aantellend, nog een paar dagen voordat je echt maar 100 km per uur op dit stuk asfalt auto's heen en weer rijden maaien. Martin Kloetstra, hij is uw verslagjouwer, je al een paar keer zien mochten. Hij is op een paard, dus zit ergens op een stuk waar ik al helemaal afbrutsen is, Martin. En dan zitten we hier dus achter in een busje op de nieuwe centrale as. We komen nu uit de richting van Dokkum en we rijden naar de Ovonde daar bij de Griep. We zoeken even een permeesing op ziekje, maar je kan het zien, het had sabot rijnd. Die hele centrale as zit helemaal leeg. En dat kun je je net voorstellen. Er waren 150.000 tot 180.000 mensen op die centrale as. Volle meer dan dat er eerst dus verwacht werd. En misschien hij is al helemaal leeg. Bijna helemaal leeg dan. Je zit nog een busje, je zit een paar prullenbakken. En meer kan ik ook net vertellen. Ja, aggregatie, keetje. Nou, zij is het een beetje. Wie zit je lekker droog in het busje? Onderwijs naar de studio. En ik ken het wachten totdat we de nieuwe weken hoe rijden kennen. Nou, dat belooft het inderdaad. 100 km per uur. En ik zie op de beelden dan inderdaad in op grote scherm dat zo die lege, verlitten snelheid. Ja, grote auto die ken ik goed. Maar we praten aan nog wel even weer, maar die weer op. Ja, Willem de Boer. Maar wie straks nog een keer? Procesmanager, een van de procesmanagers van de centrale as, die stond je bij ons. Goeie, ja, dat is prima. Ze hebben nog wat mensen op zich kennen. Natuurlijk, vooruit Oer de As maar de handel, daar houden we toe. Dat is het grote evenement, Joert. Maar dat evenement, dat had natuurlijk een reden. Dat viert dat de centrale as op zo'n oktober opent. Ja, de handvraag, hoe wichtig is het nou, die centrale as voor uw regio? Nou ja, het is heel wichtig voor de regio op het gebied om de verkeersveiligheid in het gebied, de leverens in het gebied, de economische ontwikkeling. Laten we dat even niet meer zicht brengen misschien, dat laten we wat naar voren. Hoe belangrijk dat Zandij al in al is, en dat is voor de toekomst voor ondernemers, maar ook voor de mensen die wijnen.
Dus heel wichtig. Oké, Ja. Het is heel wichtig. En het event op zo'n oktober alweer. Kan je daar al wat meer over vertellen? Ja, het is na je week vreed. Eigenlijk het laatste feestelijke gebeuren rondom de hele centrale as. Steeds maar districtzaken. Nou, dat is vreed een beetje begint dat. En dat is dan al voor de mensen die er om mij werken, direct en indirect is dat hier echt ter plekke van wat we nog stenen een groot theater, zeg ik dan maar. En dan is het de jongens zo'n uur, de 1 oktober, jongens zo'n uur, 1900 uur, dat we verwachten dat we het verkeer er veilig en vertrouwd doorheen leren kennen. En dan kunnen ze meteen ook al rieden? Ja, dan kennen ze echt meteen rieden. Dat is nog wel even een heel gebeuren. Tussen 7 uur, 4 uur, jouw 4 met je staat zo'n uur. Dan moet je je voorstellen, dan moet er al nou verkeersbordjes die tijdelijk binnen, die moeten voort. Er moeten schildjes van de DICA, er moet nog een inspectie die worden. Als we echt niks vergeten binnen die de verkeersveiligers in paard stenen. Dus ja, dat is nog wel even drokte. En dan is het klaar, 1 oktober, 1 uur begin die oude street en keten aan de kant, alles inpakken, klaar, wegwezen. Ja, zo lijkt het wel, maar dat is wat, als het gaat om de dik, is dat misschien wel zo. Dan houden we geen activiteiten meer steeds maar op de dik zelfs. Het kan nou eens een keer wijzen dat we nog even wat lietse dingetjes van maken, maar dan gaat het werk wel terug. Dan ben we met de centrale aas eigenlijk nog lang niet klaar. Want de centrale aas is net al in het rondlezen van de dik. De centrale aas is ook een stuk gebiedsontwikkeling. Kansen in kernen, dat rent ook al. We zorgen dat in Gariep, we zorgen dat hazen in Damboord en de Verlom. En het oor hier in de Oorendwarpenek. Dus ja, we zijn al wel een ontleerd aan de gang in dit gebied. Hoe lang ben je daar dan nog mee bezig, denk je? Nou, ik denk dat we nog wel centraal hier aan de slag zijn de komende tijd. Om alles netjes en goede meidjes zat dat ik apparaat is in het zien hierin. Je bent nog 3 uur dwaande, maar ja, nou vooral toch even goed vieren vooruit door de Asmai handel. Je ben hier natuurlijk ook als bezoeker West. Joet, hoe wie het? Ja, fantastisch. Een fantastische dag. Ik zie het eigenlijk als een geheel. We gaan de passant hebben gehad, culturele gebeuren. We gaan de Westkop, die het losspel hebben gehad. Al hier overwegend, maar heel mooi waar. Enorme grote belangstelling voor. En dan vorige week, precies een week alleen, prachtig waar. Met 10.000 mensen op de fiets, hutrennen, wandelen, noem maar op. En dan joert dit. Ja, het kan net mis. Het is zo geweldig. En dat Zandiek dat op deze manier verzinnen, dat zien wij als mijwerkers van de Centrale Aas, en ik ken daarover, sinds dat ik wel een van de eerste uren ben, denk ik, zien we dat nooit bedenken kennen. Dat zo rennen zo. Maar ik zou echt mijn hele grote tevredenheid waarom op deze dag en ook op de vorige dagen die we gehad hebben. En ik denk dat het 9 weken wordt voorspeld mooi waar. Nou, dat zou helemaal mooi wijzen. Ja. Dat ik nou mooi wordt, nou dan gaan we een prachtige tijd gaan. Even tussen nieuws, hè? Tussen nieuws twaan. Ja, wie zo mooi, zoveel superlatieven. Kunnen we net gewoon nog een centrale as doen en dan nog een handelsroute? Ik denk het net. Dit is eenmalig, uniek en wat ik vooral uniek blijven. Nou, we gaan nog een dik naar wat gebeuren maat ergens in Noord-Friesland uitkomend. Ja, dat is zo. Maar dit is zo bijzonder koppel onder de centrale as. En ook dat initiatief, vooral ook vanuit de ondernemers en vanuit de hele gemeenschap bij, ja, dat blijft bijzonder en wat ik ze blijven. Inlisten, Sahara, nooit wat van. Nee. Nou, nooit werden, dat zeg ik nooit zeggen. Nee. Maar net in deze vorm en opzet. Dit met zo mooi blijven. Een tevreden procesmanager? Absoluut. Ik ben een heel tevreden procesmanager. Mijn collega's ken ik het direct wel bij zeggen. En ik vooral alle dank aan met name natuurlijk Bouke en Willem. En ik de hele crew die erachter zitten had. Dat is, want ja, mijn ander is natuurlijk de kracht. Maar er moet toch wel een paar even voorop rennen, zeg ik dan maar. Ik denk dat we hier maar gewoon bij lidmaten. Tieren dank. Graag in. Ja. Ja, en dan gaan wij even in hoe mooi het nou ook wie het op de centrale aas vooruit door de as Maidenhandel. Misschien wie je er zelf bij, misschien wie je er ook bij via uw televisiekanaal, via de radio, via de sociale media. In elk geval, wij zorgen even naar de sfeer op het noordelijke blok van vooruit door de as Maidenhandel. Ik vind het prachtig, jongen. Ik kom in Burren, waar ik ben je vlakbij zit, maar helemaal bij. Nou, ik denk maar even zien om wat vorige week had ik weer fietst. Ik schitterend mooi. Nou, is een bijleid dit hier een kilometer om de handelsroute. Nou, je kunt zien dadelijk, ik vind het schitterend. Ik vind het mooi.
Ek op de centrale as is al je vee. Ik tref je zomaar een haze, het haasje. En wat doet het haasje hier, goed? Een haas weet van niks, maar ik probeer even wat de dierendag onder de aandacht te brengen van de Welkoop in Burgum. En zoals je weet, hebben we een landelijke campagne, Dierendag. 20% korting op alles, diervoeders enzovoort. Dus dan hoop je dat het een beetje effect had. Ja, schitterend mooi. Ja, echt weer. Fantastisch. Ik had het zo mooi net verwachten. Ja, het waarde natuurlijk speelt een heel grote rol. Maar ja, wat mij ervan verwacht je. Maar het meeste genoten is van maand 10 uur al begonnen. Nou ja, tot nu toe. Het is gezellig. Hartstikke mooi. Vooruit Goede As, mij de handel. De langste handelsroute van de wereld. Tussen Venworden en Samar. Blokken hier tot en met jou, hè? Ja, die blokken. Het wie een blokken indeelt. 8 blokken. Alle blokken hier net nog kleuren. En elk blok hier dan wel letters. En die ook nog weer cijfers. En als we dan met ondernemers praten zijn. Nou, die makkelijk. We kregen een keurige mailtje. Moesten we daar erop. En die zijn maar klaar. Dus die samen de plak. Ja. Verbazingwekkend. Adacadabra. Verbazingwekkend. Martin Kloetstra, bij welk blok stond je dan nou ongeveer? Daar ben je nog een paar mensen goed opbouwen. Dat zijn de mensen van de Doekeloek. Ik zie bij Riek en Doetie. Ja, goeie. Nou, goeie. Hoe weet je het? Oh, het is geweldig. Ja, het is super. Riek? Ja, prachtig wapen zelfs. En ik ga hier een hele protte mee. En dat kon ik ook wel merken in de handel zelfs. We zijn hier om uzelf te presenteren, Joert. Misschien later wat we doen in de catering en dergelijke. Maar dat zat druk worden, zo dat hier wij verwachten. Ja. Maar hoeveel mensen ben je met Joert onder Gongbest? Ik denk dat we mijn mannen zien waren. Alleen dat Joert al. En over een week hebben we er een beul voor werk in verzetten maken om alles wat de kleer te krijgen. Juist hebben we de hele dag opgebouwd. En het resultaat weer, dat Joert ik nergens. Dat is prachtig. Wat hebben Joert al gehad? Kan je het een beetje litten? Ja, nou dat zit er ook wel heel weer in de kaarten. Maar we hebben koffie met suikerbollen en we hebben natuurlijk uiteraard een drankje. We hebben een heerlijke hoeken met al die lekkers met saté en stokbollen en broodjes en van alles en nog heen. We konden al hier bestellen waar ik prettig gebruik van maken. En we hebben hier een topteam te staan natuurlijk. Hey, doe ook. Altijd goed. En ja, het was gewoon super. Het was gewoon prachtig. Je hebt je 2 tinten al, laten we nog krijgen even zien. Want al die mensen die je hoort van iemand werk best binnen. We gaan net zo volle kabel meer. Jongens, wil je krijgt nog eens even komen? Krijg nog even zwaaien al, want onze kabel in het lang nog. Het hele team van de Doekeloek nog even bij me kwam. Maar machine, dit is een beetje mee Joert. Het ontwerp best om alle bezoekers van de centrale as te voorzien van wat eten en wat drinken. Ja, dit is prachtig net. Nou, als je ben hier al om de opbouwen, de helte komt die is, maar dat hindert helemaal niks. Hoe belangrijk is die centrale as ik voor je? Nou, als je we hadden eerder een interview erop en dan wie de vraag ik van wat brengt de centrale ASO? Dat is voor u heel moeilijk inschatten voor zelfs, maar het is wel zo, het had dus een hele grote handel gebracht. We hebben verschillende bedrijven, die had 2 jaar lang bij ons in de kast zitten in het hotel. Dus daar hebben we gigantische bezetting. We hebben verschillende trajecten al hier in onderwijs, de tunnels hier en dergelijke. Iets op locatie gebracht, juist er zelfs nog echt voor het team van RTV en OF en dergelijke. Dus het had dus al een hele grote gebracht. En ja, wat dus brengt, ja, dat moet de toekomst dus leren zelfs. We zullen zien. Ja. Jongens, bedankt. Je kan nog even een hoeswaai aan bollen. Je kan de groeten aan.
Hey, Matten. Matten Paulusma. Ja, inderdaad. Matten, Matten, ik weet nog, als het niet erg is, krijg even morgen eens ontvreden, want dan is natuurlijk de opening, hè? Je hebt Wossa. Nee, dat doen we dan weer net. Onze verslagjouwer Matten Kloets, wie dat bij de allerlaatste opbraak ding hier op een centrale as. Want als ik hier voor mij achter mij shot, dan is het hier wel redelijk leeg. Skin. Ja. Leeg. En alles is even goed wiedereind. Ja, alle rommel is direct aan, dus dat helemaal prima. We gaan even naar Jedder op de dij. Een hele grote bijzondere ding hebben we zien. Zoveel verschillende vakken hebben we zien. Ambachten hebben we zien. Hobby's, exposities, kunst, cultuur, muziek. Alles weer er gewoon. Eten, drinken. Je kunt het maar net zo bedenken over het weer. Iets wat misschien ook wel bewijst hoe divers en veelzijdig Friesland is. Je zou het misschien net verwachten, maar op zijn grote dik kun je iets met honden doen en iets met boogschieten. Ja, dat boogschieten, dat is best wel zwier. Olympische sport, heb ik zien in. Had Nederland het heel goed in die. En daar plakken, ook door de Hollen, hebben we daar nog wat in hellen. Het was in ieder geval ook griezelig spannend. En met jachten kun ik een hele preutte doen. Dat is echt een kunst en een sport op zich. Wij waren erbij bij hoe jachthonden traind worden en wat die al wel net kennen. Zie maar eens even naar deze beelden om te achterhalen hoe spectaculair dat er een tak is. Het boogschieten, ja, dat is toch wel een aparte sport en net zo vreselijk bekend in Friesland. Hoe ken dat nou? Ja, dat vregen wij soms eigenlijk al. Het is altijd een beetje apart, want bij de meeste bijeenkomsten en evenementen is boogschieten meestal wel echt de populaire sport, zeg maar. Alleen nog, ja, in Nederland heb je echt voetbal. Wat probeer je hem dan aan te doen dat het boogschieten een beetje beter in de kijker komt? Promotie en dat wordt minder in de handboogsport. Valt dus wel op. Ja, klopt. Wij gaan kijken naar je website, daar hebben we flink wat aandacht om besteed. En we gaan de clubshirts in de water. We hebben wat promotiemateriaal besteden. We doen ook zo vol mogelijk denk mij. En training en begeleiding? Hè? Wat trainingen, dat is echt vrij speciaal. Dat wordt echt net heel veel dingen. Is dat boogschieten dan ook prijzig? Dat mensen of band of jongeren dat erop opdrukken? Nee. Het is een lachertje bij was betaald bij een hoorvereniging. Als je jeugdlid bent, dat is tot en met die 18e jaar, betaalt €80 per jaar. Vooruit boer de As, mij de handel. De langste handelsroute van de wereld, tussen Venwaarden en Samar. Ik zei het dus, spectaculaire beelden van sokkenhoenden. En het is dus eigenlijk een sport op zich. En dat handboogschieten, ja, dat is toch best nog wel ingewikkeld om dat te doen. Ja, helemaal super echt dat hier op de centrale as kan. Ja, toch heel divers, toch? Daar had ik dan net een woord aan logen. Nee, het verskaart wat jongen worden is, dat is echt onbeschrijfelijk. En dat het dan al uit de regio komt, dat verbaast je nog volle meer. Ja, toch je merkt van, nou, dat is een mooi bedrijf en dat. Daar willen wij wel een, misschien in de toekomst, boetende handelsroute, om wel wat meer van weten. Of van die, weet ik volle club of activiteit. En dan gaan we deels binnen heel erg bedrijven West met de journaals die we bij RTV en de WF maken. En eigenlijk haast die er net voor, want ja, dus just wat en dan was we een onklampen horen en dan best weer verder. Nee, dat is net leuk, maar we hopen misschien in de toekomst. We hopen dat heel veel mensen die het op de handelsroute winnen, dat die wel dachten van, oh hey, nou laten we daar eens wat meer van hoe het opziekje. Nou, het krijgt jij, doe ik wel ook goed zaken, dus het had werkt. Het had werkt. Ik wil dat die bedrijven nog even. Enig idee hoe volle had je hem bezocht had, die bedrijven? Nou, ik denk toch wel dat we 50 bedrijven bezocht hebben. Dat is een prutte. Ja, dat ben ik een hele prutte. En ik een heel verskaat. En zocht ik altijd wel uit dat mensen in dit affiniteit met haar zien. Maar ik mensen, maar ja, een van de laatste dingen die we die hadden naar de Sionberg en naar Bennemerstad. Ja, dat weer de zwaar, maar dat weer gewoon prachtig. En als de shows doet die mensen daarop reageren, nou, Bouke, dat is geweldigheid. Maar eigenlijk een belangrijk onderdeel van het is Friesland de zorg. Ja, ik denk er goed om. En hoe het zorg hier regelen is, wat een heel veel mensen net weten. En nou je dat zien leren kennen, ja, dat jouwt in alles de meerwaarde aan. En dan in de combinatie met RTV en OF. Maar ja, we gaan geweldig het eten, maar met RTV en OF heb ik schitterende dingen hier. Mooi hè?
Ja, geweldig. Echt heel mooi. Ja, en dan van de morgen hier wij aan het begin van de dag al even ek een peteerke. Nu hier we natuurlijk ook even over die afstand van 9 kilometer. De langste handelsroute van de Vraat. Moest het worden? Ja. Is dat een beetje slagen? Ja, wat ons betreft is het slagen. Wij hebben verschillende pogingen die om echt in dat recordboek te komen. En ja, daar komen we net onvoldaan. En ja, we hadden zo lang mogelijk maar zijn. Maar voor u hebben we het heilig. Maar maakt het dat wat uit, zo'n recordboek? Nee, maakt het dus helemaal niks uit. We hadden een eigen schenken en bij deze mensen die er West binnen. Het wie de allerlangste. Ja. Daar komen we gewoon vanuit, 9 kilometer. Ja, geweldig. En wie bent er nog een bij ons West, Willem en ik in de auto. En de mensen nemen bedankt. En als dan Jos de Toem die omheen komen. En de hangebaren en top. En even vertellen hoe we dat in hadden. Bouke had rijden en we hadden de snelheid van de centrale Haasbroek. We hadden de zware geloofsauto gewoon. En dan hebben we die mensen alle hier bedankt dat ze er winnen. En ik het publiek is die in bekloffen nog te wachten op de bus. En dan hingen we dat vestje van onhoger op. En dan swinken iedereen. En ja, als dat mij meidje meest, een beetje afstedend ook gevoel. Wij reden denk ik niet meer door deze dik en zonder om dat vestje te denken, denk ik. En nou, ik probeer het aan wel een beetje het geheugen bij te krijgen. Maar dat ik na zijn wekker word en zet onder mijn neer op de klepper in. Dus wordt dat belangrijk, maar wel een beetje minder. Ja. Maar wat Willem kreeg zei, ja, een beetje Elfstedentocht gevoel. Wij hien van de morgen een peteer met de burgemeesters, Mansveld, Waanders en Heldoorn. En ja, die zijn dat eens aan het begin van de dag, door alles nog moest beginnen, hien die er een beetje horen. Een soort van Elfstedentocht op het droge. Ja, de kerst zien hoe samenhang we in Noordoost-Friesland hebben. En wij hebben zoveel mensen, en ik achter u het productieteam die erbij zitten, en zoveel mensen bellen, die en wom dit voor u, het waar kem dat. En we hebben nooit nee eigenlijk op het orkest gekregen. Ja, en dat draagt u Noordoost-Friesland, denk ik. Ik betekent correct een ideetje. Het is nou een beetje... Ja, een beetje wierd, net helemaal, een beetje droeg. Volgend jaar, als de as een hier officieel iepen is, idee om daar even een laagje wetter te lezen en het on te laten verzen als soort Elfstedentocht? Om mij wel, ik ben ergens te gek voor mensen. Nee, dat klopt. Maar ik ga zien dat er al een beetje gal wordt, maar er wordt 2 meter wetter op, een beetje vlak uit komen zelf, dus dat wordt hem net. Ja, nou, wie maar denk ik wel hier denk kwijt. En Bouke en ik hadden ook griezelig presenteren zetten, Jim Hek en iedereen. En we hadden de laatste aflevering zijn dat we beide de rieker van Jan binnen. En dat is net dat we daar centen voor kregen, maar in ervaringen bij mensen die we beziekje mochten en al. Ja, dat vonden we mensen beide heel waardevol. En Bouke zei het dan altijd, ja, ik ben beide 59. Het zal juist de evolutie zijn, zeiden ze dan. Ja, maar het gaat wel wat achter de zon komt. En als we straks doen met de golfkar wordt weer en kom een paar van mijn lidjes spruiten pakken. Zei ze, komt er rond daar weer mij weer met pakken in de golfkar. Nou, trouwens, Willem had zo zwaar dat die band in de golfkar niet kon rennen, want Sitske zie je direct binnen. De golfkar vol. Dus wat hadden belangrijk, ja, net vanwege Sitske en Willem. Jij maar vanwege de band. Ja, dat snap ik. En dat bedoel ik even. En we moeten dat dingen wel zuur houden, hè? Even een snelle vraag. Dus ik kwart antwoord maar in 1 zin. De leukste reactie? Al die glunderende gezichten die we zien en dat de toen omheen gaat van yes, dat weet. En Willem, een snelle vraag voor jou. Wat bad er maar die golfkar? Die golfkar, ja, hij wordt nu alweer onvregen voor een Sinterklaasfeest, voor een intocht. De eerste afspraken staan er al. Nou, maar we er even nog dat erop steen bloed, die steken. Ja, die golfkar bloedt wel. En die golfkar, ja, hij kan niks zeggen, maar hij had u zo geweldig geholpen. Het is een tjoer, hè? Want het wie de triatrollers heen. En we willen het er alles net vertellen. Het is een handelsmerk van. Het is een handelsmerk van. Ja, heren, mij wil je bedanken voor het organiseren van een prachtig evenement. Nou, dat mij hem dwaan, maar ik wil echt die mensen die in West binnen en die standhouders en iedereen en ik die het achter u geholpen geweldig bedanken en een hele mooie rustige snelheid daar wezen. Ja, het jongens moest al genieten best, echt. Ja. Het wie top. Wij nemen afscheid van 2 markante mensen in de 40 weken samen stien. 2 bekende Noord-Friesen. En we hopen dat we hier binnenkort weer eens ergens op de televisie zien, maar want het had u best voldienen. Nou, het zal me nu net leiden. Er komt nog mijn ideeën dan. Ja, helemaal goed. Ja, ik steen net een hele prille meest. Maar ik heb een applaus voor deze 2 mensen, Jan. Dat ligt me toch wel hier onder de overvonden. Het jet massaal, hè? Ja, het jet massaal. Daar ben we weer steen. Ja, hartstikke bij. We laten nog 1 ding zien. Maar voordat we dat zien laten, willen wij als ploeg afscheid van je nemen. Dat doen we gewoon samen met Jim. Want we hebben een stuk of 30, 40 vrijwilligers bezig geweest als streekomroep om dit helemaal bij hem toe te brengen. Ja, het
30, wat wie het, 36 vrijwilligers, misschien wel haast 40 die het meewerken gaan. Net al in het youth on die handelsroute, maar al in, voor april, voor dat eerste journaal, waren er al mensen bezig dwaande mij afspraken te maken. Toen kwamen al die journaals, die binnen al je filmt, die binnen al je monteerd. En toen kwam dan echt die dag, die 1 oktober, dichterbij. En kwamen er steeds meer mensen die het belutsen waren bij dit project. En Joet, wij stonden hier nou maar zien twaan voor de camera, maar ik maak mijn klassieke wetjes doe maar. Een dikke shout-out naar al die mensen van RTV NOF die het meewerken gaan aan deze uitsturing. Gelukkig gaat het net zo heen dat we tot de sector weer binnen, dus we staan je mooi droeg onder de Nee, die koest net zitten. Ik denk daarom toch ik maar even. Wij nemen afscheid van je thuis. Noffelijk dat je hem nou ik weer naar je zien gaat. Maar wij nemen net afscheid voordat we het zien hem sissen willen dat we alles wat wij maken gaan, Joert en in de aankomende weken waarom te vinden is op onze site rtvnof.nl. Like u zich alsjeblieft op Facebook, volg u op Twitter of volg u ons op Instagram en dan vinden we alles waarom. Ja, en wij gaan eruit met beelden van die handelsroute. Dan zul je denken, die handelsroute, gaan we nou een keer gaan. Nou, van op het dik ga je het misschien gaan, van op het dik ga je misschien de filmpjes zien, van op het dik ga je het misschien belibben. Maar wat vanuit de lucht? Dus fantastische cameraman Erik Groen, die stond nou achter de camera. Ja. Die stond je nou heerlijk op het dik, maar van de media weer gewoon in de loft. Wij gaan eruit met beelden van de centrale as, de handelsroute 2016 uit de loft. Hele fijne jongen nog en graag tot nog een keer. Doeg! Vooruit boer As, Meide Handel. De langste handelsroute van de wereld. Tussen Van Wouden en Samar.